Hallo beste mensen, ik zit hier bij een nieuwe video en vandaag spelen we Subway Surfers. Ik heb dit eindelijk gevonden, ik was zo lang aan het zeuren. Hoe vinden deze YouTubers het? Zo random YouTubers ook. En opeens ik heb gewoon my camera record uittypt en dan kom ik dit tegen. Ik dacht zo van, what the fuck, eindelijk. En ik ben net naar het toilet gegaan. Ja, van geluk. Oh, maar vandaag spelen we Subway Surfers. Hopelijk doen jullie duimpje omhoog. Ik heb kakvideo's. Als je het niet vindt, doe dan gewoon een duimpje omhoog en zet een hertje. Ja. En ik heb het eindelijk gevonden. Nu kan ik zo lekkere gameplays uploaden. Dat is een update heel leuk. Ik heb nog niks gekocht. Zet in de reacties als ik iets moet kopen. Ik weet niet hoe lang ik deze aflevering ga maken. Een 3 miljoen, maar ik heb 50 telefoons en ik heb deze gedrukt. Eigenlijk heb ik dit niet gedaan met mijn zus. We waren in Portugal vakantie, ik vond het niet leuk, anders dan het even. Ik vond het niet leuk om dat te sparen. Dus dat heel veel op de laatste dat ik niet moest. Ja, verder wordt het niet zo. Jammer genoeg ben ik nu. Lekker veel. We gaan even kijken naar de shop. Ik ben zo blij dat ik dit nu heb gedaan. Fuck it. Hello bitch. Hello. It's me. Deze guy heb ik ook al. Op mijn tablet. Er was nieuw. Je zegt er is iets nieuws, maar wat dan? Wat is er nieuw? Ik weet niet hoe dat kan, maar ja. Wat is dit? Ik stond bij mijn 3 miljoen record, sorry. Lekker bronzen als eerste. Of nee. Ik had hem met mijn 3 miljoen tweede zilveren plaat. Zilveren plaat, dat is echt heel nice om te hebben. Ja. Deze video duurt niet zo lang. Dit gaat nog een minuutje duren. Subway Surfer is een heel leuk spel. Willen jullie weten hoe deze app heet? Zal ik het jullie tonen. Als je het echt niet weet, ga My Camera Record. Ja, het noemt, als je dit wilt doen, Mobisen. Ik denk dat het Duits is. Mobisen of zoiets. Screen recorder. Ja. Als jullie het niet hebben onthouden wat ik zei, ik zal het nog in de reactie schrijven. En ja. Dan open je het. Ik zal het niet doen, want ik heb het geopend. Maar ja, hopelijk vinden jullie dit een leuke video. Doe alvast een duimpje omhoog. Sub en bye bye.